door de drukte merk je wel dat er wat slijtage op zit. Het is vandaag al een stuk kouder. Een ijzige koude wind uit de oost. Dus, maar goed, doe deugd om eerst te schaatsen na al die jaren. Ja, dat is zeker geweldig. Dan ga je er ook nog een aantal dagen, kom je ook morgen terug of zo? Of, als de mogelijkheid er is, zeker wel. Ja. Goeiedag, ik ben Hans Madelaar, voorzitter van deze club Het Grote Gat. En zoals u ziet vanmiddag is de ijsbaan opengegaan. En we hebben vanmorgen gemeten en we hadden een ijsdikte van ruim 7 centimeter. Dat wordt gedaan, morgen een gaatje met de boormachine. En hier heb ik een hoekmaatje om de dikte van het ijs te bepalen. En vanaf een centimeter of 7 kunnen we beginnen schaatsen op goed hard, mooi zwart ijs. Dus zoals je ziet is vanmiddag wordt er gretig gebruik gemaakt van de baan. Het is heerlijk om weer eens te schaatsen op het Grote Gat. Ik denk dat het 7, 8 jaar geleden is dat we hier konden schaatsen. Vandaag eindelijk, het zal van korte duur zijn, maar is iedereen weer aanwezig op het Grote Gat. Dankzij de pion en alle mensen is het weer mogelijk om hier weer een dagje te kunnen schaatsen. Hoop dat het nog een tijdje duurt. Ik heb nog een beetje opgestuurd. Ja.